Je leven is pas, je leven is pas, je leven is pas begonnen. Als je een award hebt gewonnen. Je leven is pas, je leven is pas, je leven is pas begonnen. Als je een award hebt gewonnen. Ja, aflevering 10 van de podcast. Je leven is pas begonnen als je een award hebt gewonnen. En Wilfred, ja, er is weer... ik begin maar even meteen met de vragen van luisteraars. Een belangrijke vraag is gesteld via een podcast, apenstaartje votecompany.nl. De vraag is, hebben wij zelf eigenlijk wel eens een award gewonnen? Ja, zeker. Dat is gebeurd, hè? Ja, is alweer even geleden. Maar dat was een Cross Media Award. En die hebben we gewonnen voor een case rondom de verkiezing van het mooiste natuurgebied. Pieter van Vollenhoven zat in de vakjury. En heel toevallig, ik wist niet dat deze vraag kwam, maar ik ben afgelopen zaterdag... ben ik wezen mountainbiken in het Kroondomein bij Apeldoorn. Leuk. En die kwamen daar tegen in zijn golfcar? Pieter van Vollenhoven. Echt waar? Ja. Wat mooi. Ja. Nou, hij begon niet meteen weer over die verkiezing, maar wel heel leuk om hem even... live weer tegen te komen. Ja, wat goed. Nou, ja. Dat was wel voor ons ook, want ja, die titel, de podcast heet zo... Je leven is pas begonnen als je een award hebt gewonnen. En misschien is het nog even goed om te vertellen dat toen wij die award wonnen... hadden we eigenlijk voor het eerst het idee... of ja, we begonnen te begrijpen wat het eigenlijk betekent, hè? Een award winnen. En hoe leuk dat is en hoe eervol. En wat het met je doet. Ja, dat was eigenlijk ontzettend leuk om zelf een keer op het podium te staan. Dus bij deze, ja, de vraag beantwoord vanuit de luisteraarsvraag... we hebben een keer een award gewonnen ook zelf. Ja, en dat is ook nog aardig om te melden. We hebben, ook een voetbalteam. En, het Foto Company voetbalteam. En de speler is dus in shirts. En achterop die shirts, daar staat dus ook winnaar van een Cross Media Award. Ja. We hebben daarop laten drukken. Ja, ja. Dat klopt. Ja. En ook een keer een award gewonnen met het voetbalteam, hè? Met het onderdeel latje trappen. Ja, latje trap, maar dat was een hele mooie Engelse term voor... ik weet niet hoe het is. Iets met een bar challenge. De bar challenge. Was de VI bar challenge was dat. Ja. Nee, dus ja. Dat was ook... Dus eigenlijk 2 awards gewonnen, maar eentje echt als bedrijf. En die is ons veel waard. Dus daar zijn we nog steeds heel trots op. Dus dat is ontzettend leuk. Ja, ik denk, begin even gewoon een keer meteen met de luisteraarsvraag. En iedereen die dit hoort, je mag nog steeds je vraag insturen. podcast@votecompany.nl. En dan gaan we jouw vraag ook beantwoorden. En natuurlijk, ja, in deze podcastaflevering ook weer volop inspiratie en kennis die we gaan delen over het fenomeen verkiezingen. Wilfred, ja, dat is eigenlijk nooit rustig in verkiezingenland. Er is altijd iets te melden. Is je nog iets opgevallen deze week? Deze week, ja. Nou, ik heb eigenlijk 2 dingen. Een mooi verhaal. En wat nog wel opviel, het was natuurlijk de week van het Songfestival. En dat ging heel veel, heel goed. Hè. Ontzettend veel complimenten gehad voor de organisatie. En de tv-registratie, hartstikke goed. Mm-hmm. Maar ja, er zijn toch weer ook stemmen niet geteld. En later kregen mensen berichten binnen van... je stem telt toch niet mee. Het is toch wel pijnlijk. En verkiezingen organiseren, het blijft een vak. Ja, nee, dat komen we vaker tegen. En overigens zo, ja, wij doen het Songfestival is geen klant van de Vote Company, hè? Nog niet. Nee. Dus ja, we hebben er verder niks mee van doen, behalve dat we het natuurlijk volgen. Maar het is wel zonde, hè, dat dan niet helemaal goed is gegaan. Iets met de telefoonstemmen, de televoting. Maar er wordt onderzoek naar gedaan, dus we wachten het onderzoek even af. En dan kunnen we er pas echt een oordeel over geven. Ja, precies. Nou ja, ik verwacht ook dat er een notaris bij heeft gezeten of bij betrokken was. Dat zijn wij tenminste bij heel veel verkiezingen die wij wel doen en die op televisie komen, dat daar even een notaris bij betrokken is. Dus ik ben benieuwd. Oké, gaat meemaken. Ja, verder nog iets? Of, ja, nog iets anders. Ik kwam een heel mooi verhaal tegen. Zegt de naam Katie Ubbels. Zeg je dat iets? Katie Ubbels. Nee. Nee, ik kijk even naar onze gast. Die heeft nog nee. Ik ga haar zo meteen introduceren. Katie die was van 1982 tot 86 was ze lid van de Tweede Kamer. Okay. In 2015 is ze overleden. Maar over haar gaat wel een legendarisch verhaal. Ze werd namelijk door de tegenstanders vaak wel gezien als een beetje een wereldvreemde politica. Mm-hmm. En er is een anekdote over haar. Dat er moest op een gegeven moment moest schriftelijk worden gestemd voor een nieuw lid van de Rekenkamer. En er werd een stembus voorgehouden door de kamerbode bij Katie. En Katie die vroeg heel verbaasd van, maar waar is het voor? Dus die bode zei van, ja, dat is voor de rekenkamer. Nou, toen pakte ze de portemonnee en haalde ze een rijksdaalder eruit.
En die heeft ze toen in die bus gedaan. Ja. Ja. U denkt dat het een collecte, ja. Ja, precies. Was in de veronderstelling dat het om een collecte ging. Geweldig, geweldig. Ja. Maar dat was een stembus. Er moest een briefje in. Met precies. Voor of tegen. Ja. Nou, dat is een mooi verhaal over. Ja, stemmen anno, wat was het? Wat zei je, 1980? Ergens in de jaren 80. Sweepertje tijd bijna. Nee, net daarna. Maar leuk. Ja. Mooi verhaal. Ja, toch? Uit de oude doos dit keer. Ja, dat is voor mijn tijd ook, hè? Ja, nee, ook. Nee, kon je bijna niet weten. Nee, ja, onze gasten, inderdaad. Die ver voor de tijd voor onze gast. Ja. Leuk. Ja, kijk, we gaan zeker uitgebreid met onze gasten praten. Wilfred, jij gaat die zo meteen introduceren. En daarnaast, ik hoop dat je weer een Hollandse nieuwe hebt gevonden. Tuurlijk, ja, vaste prik. Dat is fijn. Dus dat is leuk. En we hopen dat onze gast ook een gouden tip heeft voor iedereen die ook een verkiezing aan het organiseren is. Want daar is deze podcast uiteindelijk voor bedoeld. Iedereen die betrokken is bij een verkiezing, daarmee bezig is. Of als je plannen hebt om een verkiezing te gaan organiseren. Dan is deze podcast ook wel echt het luisteren waard om wat inspiratie op te doen. Dus dat allemaal weer, een bordevol programma vandaag. En Wilfred, introduceer jij eens even onze gast aan tafel. Ja, onze gast is een dame van 26 jaar. Ze is werkzaam als event- en projectmanager bij Stichting Jong Ondernemen. Ze is na haar studie in Utrecht in die stad blijven hangen en na verschillende soorten banen uiteindelijk eventmanager geworden. Naast haar functie bij Jong Ondernemen heeft ze een eigen onderneming in persoonlijke groei. En wordt ze blij van een potje jeu de boel en wijn en kaas in de zon. Het liefst in goed gezelschap op een camping in Frankrijk. Belangrijk motto voor haar in het leven is van fouten leer je. En ook een quote van Pippi Langkous is haar op het lijf geschreven. Als je nog nooit iets hebt gedaan, dan kan je het vast wel. Onze gast van vandaag in de podcast is namens de Student Company van het jaar en Junior Company van het jaar, Myrtle Katshoek. Welkom. Yes, dankjewel. Ja, leuk dat je er bent, Myrtle. Hartstikke goed. Ja, superleuk om hier te zijn. Ja, een podcast. Ja. Je eerste podcast waar je aan deelneemt? Ik heb het nog nooit gedaan, dus ik denk wel dat ik het kan. Heel goed. Ja, nee, leuk toch? Ja. Nou ja, kijk, het is voor ons ook heel leuk om jou aan tafel te hebben. Jij bent voor het eerst bij deze verkiezingen betrokken. Hè? Zeker, ja. Ja, in deze functie. En meteen de verantwoordelijkheid ook om die verkiezingen tot een goed eind te brengen. Even mijn beginvraag. Wanneer zijn de verkiezingen voor jou helemaal geslaagd? Ze zijn helemaal geslaagd wanneer ik heel veel gezellige leuke appjes krijg van allemaal studenten. Ja, dat is een beetje de graadmeter voor jou. Van, dan hebben we het goed gedaan. Zeker. Leuk, leuk. Ja, we gaan natuurlijk eerst even ook hebben over de introductie over de verkiezingen die het betreft. Het zijn twee verkiezingen. Ja. Kan je even vertellen om welke verkiezing het gaat en wat de opzet is? Ja, misschien is het handig om eerst even inderdaad wat over Jong Ondernemen vertellen. Tuurlijk. Dan hebben we een beetje een achtergrond, want anders ga ik allemaal dingen vertellen en dan denk je, geen idee waar die meid het over heeft. Maar in ieder geval, ik werk dus bij Stichting Jong Ondernemen. En wat wij doen is, wij faciliteren onderwijsprogramma's op het gebied van ondernemerschap. En dat doen we vanaf het basisonderwijs tot aan het hbo. Dus een hele leerlijn. En dat eigenlijk zorgen ervoor dat jongeren leren ondernemende vaardigheden te ontwikkelen. En dat is heel erg tof. En we hebben twee programma's, dat zijn eigenlijk onze twee grootste. En dat is Junior Company en Student Company. En dan kan je nu vast wel meer link leggen. Ja. Junior Company is voor het voortgezet onderwijs. Dus voor het VMBO en voor de HAVO, VWO. En dan hebben we nog Student Company en dat is voor MBO en HBO. En dan hebben we inderdaad eigenlijk... Het idee is dat ze voor een half jaar tot een jaar bezig zijn met het opzetten van hun eigen bedrijf. En uiteindelijk dan komt dat moment daar dat extraatje van, nou, je kan ook meedoen met de competitie. Ja, wat cool. Ja. Ja, wat leuk. Hey, en ik kan me zo voorstellen dat die programma's, jullie doen dat met het onderwijs samen. Ja. Dus je hebt dan ook docenten nodig die dat allemaal, die programma's uitdragen en doen. Is er een beetje animo bij die studenten om ook aan de verkiezing mee te doen? Ja, zeker. Ja, het is heel tof inderdaad. Je merkt vooral bijvoorbeeld scholen inderdaad van die al jaren meedoen. Die zijn ook dan zo fanatiek. En je merkt gewoon die hele sfeer die er hangt. En dat is natuurlijk wel heel jammer. Want we moeten natuurlijk nu alles online doen. Maar de sfeer zeg maar naar die competitie toe. En sowieso wat je ook merkt zeg maar tijdens het hele jaar door. Van het enthousiasme dat leerlingen hebben... dat komt uiteindelijk ook vaker nog uit, is dat ze soms ook nog zelfs gaan doorstarten.
Ja, dus dat cool. Ze echt uiteindelijk gaan inschrijven bij de KVK en gewoon een eigen bedrijf gaan oprichten. Dan gaan ze het gewoon echt doen. Zeker, ja. En zo'n competitie, ja, dat heeft uiteindelijk gewoon... Uiteindelijk als je in de finale komt, ja, dan komt ook die landelijke aandacht. En ja, dan zie je wel echt dat er echt wel een boost in kan komen. Heel tof. Ja. Hoe lang bestaan de verkiezingen al? Nou, Jong Ondernemen bestaat sinds 1990. En toendertijd heette het nog mini-ondernemingen, wat je dan kon doen. En ook sinds toen was er altijd al een competitie-element. Hoe lang het ook precies in deze vorm zeg maar, is, dat weet ik niet. Zo lang ben ik nog niet eens op deze wereld. Dus in dat opzicht houdt Jong Ondernemen het nog goed vol. Maar ja, we doen het in de afgelopen paar jaar in ieder geval gaat het altijd al op deze manier. Ja. Dus, en zijn er ook voorbeelden misschien van bedrijven die op deze manier eigenlijk zijn gestart en zijn gestimuleerd? En die nog steeds bestaan en inmiddels misschien wat bekendheid hebben gekregen? Ja, we hebben. Nou ja, wat sowieso ook heel leuk is om te vertellen, is dat wij zijn eigenlijk een onderdeel, Jong Ondernemen is een onderdeel van een Europese organisatie. Eigenlijk wereldwijd ook zitten ze. Junior Achievement heet het. En zij hebben ook altijd een Europese finale. Aha. Dus ja, ik baal natuurlijk als een stekker. Want normaal gesproken gingen we altijd naar een stad of land in Europa toe voor de finale. Dus dat is natuurlijk super jammer. Maar, mag de Nederlandse winnaar daar dan naartoe? Ja, dus we hebben voor Student Company van het jaar. Hebben dan de MBO en de HBO winnaars. Die gaan dus inderdaad dus dan naar de, die moeten mee met de Europese finale. En we hebben 2 keer de Europese finale gewonnen. Als Nederland, in 2007 en 2010. En ik weet dat volgens mij in 2007, dacht ik... durf ik niet met zekerheid te zeggen... maar in ieder geval het team dat toen won, inderdaad, die heeft toen inderdaad echt nog een paar jaar doorgezet. Ja. En afgelopen jaar heb ik natuurlijk zelf ook meegekregen. En daar hadden we bijvoorbeeld de Flitsbel. Er waren een aantal jongens uit Groningen. En die hadden een bel met een lichtje erop. En dan had je een soort van... het afstandsbedieningetje aan je sleutelhanger. En dan kon je dus, als je even swapfiets natuurlijk hebt... er zijn echt talloze swapfietsen natuurlijk in de stad. Mm-hmm. Maar doordat je kon klikken op het afstandsbedieningetje... ging dan een lichtje branden. Weet je welke fiets van jou is als je helemaal dronken... s'nachts uit de kroeg komt? Nou, dat was inderdaad volgens mij wel hun probleem... en dan de oplossing inderdaad daarvoor. Ja. Ja, die jongens hadden dat natuurlijk zelf een paar keer ervaren... van hoe vind die ik dacht, s'nachts, hoe vind ik mijn fiets weer terug? Ja, nee. Wat leuk. Ja, en die hebben het eigenlijk gewonnen. En die zijn nu nog steeds inderdaad... bestaan nog steeds. Ja, heel tof. Ja. Leuk. Hey, en het is gewoon door heel Nederland, van Limburg tot Groningen. Ja, Groningen noemde je net, maar dat gaat gewoon... Zeker, ja. We zitten door het hele land heen. We proberen gewoon zoveel mogelijk scholen inderdaad aan te haken om mee te doen. Dus we hebben vijf zogenoemde regio-aanvoerders die voor ons zeg maar het land doortrekken. Ja. En eigenlijk met zoveel mogelijk scholen lekker gaan kletsen van... hey, weet je wel, van wat zouden wij nou... hoe zou je programma kunnen insteken? Super tof. Ja. Nog even één vraag over die Europese competitie. Als je die dan wint met als Nederland, moet je dan het jaar daarna, net als bij het Songfestival, ook het evenement hosten? Dat is volgens mij dat wel wat er gebeurt, ja. Het is alleen best wel tijd terug natuurlijk dat we hebben gewonnen. Ja, dus, ja. Maar in principe inderdaad is het idee, net als het Songfestival, dat je dan de host doet. Ja. Leuk. Dus laten we hopen inderdaad dat we dit jaar winnen. Dan kunnen we volgend jaar... Maar dan kom je nooit in... Doen we gewoon ahoy ook. Ja, dat wel. Nee, maar ik bedoel, dan zit je weer een jaar niet in een Europese hoofdstad waar je zo zin in hebt. Nee, maar het is natuurlijk wel heel tof om te kunnen organiseren. Dat is waar. Daar doe je het natuurlijk voor. Nee, dat is mooi. Ja. Hé, wat gaaf. Maar even stel je voor, ik kan me zo voorstellen, zo'n programma wordt op een school gedaan. En mooi plan, een ondernemingsplan gemaakt. Kunnen ze dan zelf die studenten zeggen, we gaan aan de verkiezing meedoen? Of moet een docent dat aanmelden? Of zijn er criteria voor? Of hoe heb je dat gedaan? Ja, wat we hebben is, we hebben verschillende programma's. Tenminste, we hebben die 2 programma's dan. En daarbinnen heb je dan eigenlijk een soort van pakketten die je kan afnemen. Mm-hmm. En dit is dan voor de premium pakketten. Dus daar horen alle evenementen bij. Omdat we gewoon zoveel scholen hebben die meedoen, dat het gewoon, als wij iedereen zeg maar mee zouden kunnen laten doen, dan wordt het gewoon echt te groot. We willen natuurlijk zoveel mogelijk mensen natuurlijk dan hebben inderdaad die meedoen. We zijn natuurlijk ook een stichting, dus we moeten ook roeien met de riemen die we hebben. Ja. Dus zeg eigenlijk vanuit de onderwijsorganisaties die dat premium pakket bij jullie hebben, die mogen hun studenten ook voor de verkiezing opgeven. Exact, ja. Ja. Dus dat is eigenlijk inderdaad hoe het inderdaad gaat. En uiteindelijk heb je dan rond de 100 companies die dan echt meedoen, die zich dan inschrijven. En dit jaar was dat inderdaad dan, dat is natuurlijk dan jammer van,
Maar we moesten een pitchvideo insturen en een pitch deck. Mm-hmm. Zo. Dus ja, laat je zien van, hey, weet je wel, dit doen wij. En dit is eigenlijk de reden waarom je natuurlijk ons moet kiezen, zeg maar, om door te laten gaan. En bij de junior company hadden we eigenlijk directe finalisten dan. En bij student company hadden we nog een halve finale, een soort van tussenstop inderdaad. Oké. En kijkt er dan een vakjury naar of doen jullie dat zelf als organisatie? Het is een mengelmoes vaak inderdaad. Dus we hebben eigenlijk bij de finale altijd wel een vakjury. Dus dan zijn er inderdaad dan nodig echt ondernemers uit. Mensen echt inderdaad uit het bedrijfsleven die dan die ook echt kritische vragen stellen. Dus het is ook echt een heel goed leerproces voor de studenten. Ja, maar de Dragon's Den-achtige setting. We hanteren inderdaad een beetje die Dragon's Den vibe. Dus ja. We moeten ook echt... 15 juni is dus onze student company finale. Dan moeten ze live dus gaan pitchen daar. Of tenminste niet live, maar ze moeten voor Zoom moeten gaan pitchen. Ja. En de juryleden die kijken dan mee. En dan hebben ze 3 minuten tijd eigenlijk om gewoon echt die juryleden volledig te overdonderen. Ja, spannend. Ja. En dan kunnen we dat ergens volgen online? Of, We hebben een livestream op YouTube. Jong Ondernemen NL, als je dat zoekt op het kanaal, dan... komt die 15 juni om 1:30 springt hij aan. Oh, goed zo. Ja, dus vooral ook kijken. Ja, want, leuk. Ja. We zaten hier net vooraf even met elkaar te praten. Zei je van, ik kijk nog wel even hoeveel gestemd is bij de publiekslieveling. Want het is dus ook nog ergens een publiek wat mag stemmen. Dat klopt inderdaad. Ik heb net eventjes gekeken. We hebben toevallig gisteren de publiekslievelingspagina online gegooid. Net nu echt precies een dag geleden eigenlijk. Ja. Rond een uurtje of 3 was dat namelijk. Leuk. En super tof, want we hebben nu... ik heb het gestuurd eigenlijk naar alle finalisten van... joh, weet je wel, van ga lekker, ga het verspreiden. En we zitten... toen ik net eventjes keek, maar het liep eigenlijk echt... echt storm, want elke keer als ik keek, dan was het zo 10 meer. Ja. Dus ik denk dat we nu boven de 700 zitten. Leuk joh, wat goed. Ja. En dat loopt gewoon allemaal via jullie website jongondernemen.nl? Of heb je daar aparte website voor gemaakt? Ja, we hebben inderdaad 1 pagina, jongondernemen.nl/publiekslieveling2021. Ja. En dus als je denkt, ik hoor dit en ik wil nog heel graag inderdaad even checken welke leuke companies er allemaal zijn. Kijk vooral even en stem inderdaad op jouw favoriet. We hebben 12 companies die een hele leuke filmpjes allemaal hebben neergezet. Met, hey, weet je wel, van dit zijn wij en stem op ons. Ja. Hebben jullie die video's, hebben ze die zelf gemaakt of hebben jullie dat geproduceerd? Nee, volledig zelf. En dat is ook, ik denk dat dat wel het allerleukste is aan het werken bij Jong Ondernemen. En gewoon de sfeer van die studenten. Dus echt inderdaad van de leerlingen inderdaad van junior company, maar de studenten inderdaad van student company. Hoe tof en enthousiast zeg maar die jongeren kunnen zijn, dat is echt heel vet om te zien. Ja. Ja, we zien wel in de markt en ook wel bij onze opdrachtgevers. Er worden vaker video's gemaakt. En dan zie je vaak dat mensen dat toch wel in een bepaald stramien willen. En allemaal op dezelfde manier gefilmd of allemaal op dezelfde locatie. Maar jullie hebben dat helemaal vrijgelaten. Gewoon creativiteit aan de genomineerden zelf gelaten. Ja, ik denk dat het ook echt inderdaad iets is wat wij ook heel erg willen zeggen van... Weet je wel, je staat er ook inderdaad zelf voor. En je mag het op jouw manier doen. Je mag het ook op jouw manier doen, ja. En dat doen ze ook echt... Je ziet filmpjes voorbij komen, dan hebben ze gewoon studio's afgehuurd... Ja. En dan gaan ze gewoon echt all in. Ja, mooi. Ja. Hey, en we hebben het over de publiekslieveling. Als jij die finalisten bekijkt, heb je zelf ook één company... dat je denkt van, dat vond ik wel echt zo ontzettend gaaf of dat... Ja, nu zet je me wel in een lastige positie natuurlijk, hè? Want ik heb dat je onafhankelijk moet blijven. We moeten onafhankelijk inderdaad moet blijven. Nee, maar ik vind wel een aantal inderdaad, denk ik van zo, die springen er echt wel uit. Ja, maar kan je iets noemen, even de inspiratie, dat mensen echt een beetje een beeld te krijgen van, wat vind jij, net noemde je die fietsbellen. Van vorig jaar. Ja, van vorig jaar. Ja, wat misschien wel leuk is inderdaad om te zeggen, is van wat voor verschillende soorten we allemaal hebben. Ja. Dus een aantal, we hebben bijvoorbeeld, wat een super creatief idee is, bijvoorbeeld Giga Ganzenbord. En zij hebben dan voor ouderen hun ganzenbordspel, waarbij het gewoon levend bordspel eigenlijk is. Dus waarbij de ouderen inderdaad dus dat dan kunnen gaan doen. Hele dierentuin mee. En, zoiets. Echte ganzen mee. Maar inderdaad voor ouderen inderdaad om dat dan te doen. Er zijn ook heel veel inderdaad maatschappelijk betrokken. Mm-hmm. Andere is bijvoorbeeld ook MJoy. Zij hebben een muziekboek voor ouderen met dementie. En en dan zorgt inderdaad voor dat je herinneringen dus ophaalt. Wat hebben we nog meer? We hebben een oplader waarbij je verschillende opzetstukjes hebt, zodat je maar één oplader nodig hebt, maar één draad. We hebben
lunchpakje of een lunchverpakking, zeg maar, die herbruikbaar is, zodat je niet alle plastic zakjes hoeft te gebruiken. Dat is Luncher. Ja. We hebben er 12, dus ik moet ze allemaal gaan opnemen. Ja, we zijn ook enthousiast, maar dit zijn even een paar voorbeelden. En dit zijn de student companies, hè? Of die hier. Ja, klopt, ja. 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 En dan heb je ook nog natuurlijk voor het primair onderwijs. Ja, of nou ja, voortgezet dan. Voortgezet, ja. Ja, daar speelt dan ook. En daar heb je ook 12? Hadden we ook 12 inderdaad. Ja, dus je moet het eigenlijk zo zien. We hebben dan 6 voor het mbo en 6 voor het hbo. Ja. En bij junior company was het dan 6 vmbo en 6 havo-vmbo. Ja. Is er nog een bepaalde reden voor dat er geen award is voor het universiteitsniveau? We merken dat er eigenlijk niet heel vaak de universiteiten doen het niet vaak mee. Ze zijn in principe altijd gewoon welkom om mee te doen met student company. Mm-hmm. Maar we hebben eigenlijk geen universitaire opleidingen die met ons programma meedoen. Ja, nee, dat is natuurlijk de voorwaarde. Dus om die reden inderdaad. Ja, ja, goed zo. Ja. Hey, het gaat bij zo'n verkiezing, dat merken we ook altijd ook wel een beetje over geld. Hè? Van hoe organiseer je dat nou? En is er een begroting? Ik bedoel, je moet het allemaal wel doen. Hoe is dat bij jullie geregeld? Zit het gewoon in jullie jaarbegroting van je hele stichting? Of zeg je, nee, we hebben sponsors of we krijgen daar financiering voor of we hebben een subsidie. Wat heb je, kan je er iets over vertellen? Wat natuurlijk inderdaad zo is, inderdaad, we hebben inderdaad een begroting dan aan het begin van het jaar. En ik denk wat wij vooral hebben is dat we zijn een stichting, we hebben geen winstoogmerk. Dus we moeten inderdaad, wat ik al zei, roeien met de riemen die we hebben. Mm-hmm. En daarnaast, ik denk dat het vooral inderdaad is dat we, we krijgen gewoon heel veel hulp ook van mensen om ons heen. Er zijn heel veel mensen gewoon enthousiast over onze visie en over missie. En die zet zich bijvoorbeeld in als vrijwillig vakjurylid bijvoorbeeld. Nou ja, kijk, en op die manier zeg maar maken we samen gewoon een supermooi evenement. Ja, wat goed. Ja. Hey, en in zo'n vakjury heb je ook nog een aantal topnamen van mensen dat je zegt van die zitten gewoon in jury bij ons? Of, hoe doe je dat? Of is dat, dat kan natuurlijk ook een enorme PR-machine zijn. Als jij echt een Zwart als jurylid hebt, hè? De grote baas van Coolblue bijvoorbeeld. Ja, nou Pieter, als je dit hoort, kom vooral. Zou superleuk zijn. Pieter heeft al wel een keertje inderdaad iets gedaan voor jong ondernemen. Maar nog steeds inderdaad zou super vet zijn als je ooit een keertje in de vakjury zou zitten. Maar god, die man is het zo druk. Jawel, zeker. Maar, maar dit is natuurlijk wel heel vet inderdaad. Ja. Nee, dus we proberen eigenlijk altijd te kijken van tenminste, dat heb ik in ieder geval nu afgelopen jaar vooral gedaan. Van ik wil eigenlijk inderdaad een beetje diverse vakjury. Dus ik vind het bijvoorbeeld heel leuk ook om alumni van jong ondernemen toe te voegen. Omdat dat ook eigenlijk inderdaad, ze hebben het allemaal een keertje beleefd. Ze weten hoe het is om daar te staan. Dus eigenlijk altijd inderdaad kijken van, kunnen we daar eentje in ieder geval toevoegen? Het zijn gewoon 3 juryleden trouwens per niveau. Oh ja. Dus en daarnaast inderdaad hebben we een aantal organisaties met wie we sowieso al samenwerkingen hebben. Dus bijvoorbeeld inderdaad van deze keer bijvoorbeeld een jurylid van Manpower Group. Wat heel erg leuk is. Weet je wel, die willen ook gewoon echt dat ondernemerschap stimuleren. Dus dat vinden ze heel erg leuk om daarmee samen te werken. Maar ook bijvoorbeeld een Affenade hebben waar we mee samenwerken. Het is natuurlijk, zit ik nu even te bedenken, het is natuurlijk ook inderdaad, ik kan net voor de grap dat Dragon's Den, maar het is natuurlijk ook een enorme vijver voor investeerders. Die denken natuurlijk ook van, als ik hier een beetje bij betrokken ben, dan zit ik op de eerste rij als ik een top idee voorbij zie komen. Ja, het is natuurlijk wel inderdaad een beetje van, het is inderdaad het gelddingetje, dat het investeren, dat is leuk inderdaad. Ja. En er zitten echt hele toffe ideeën bij. Mm-hmm. Maar je merkt vooral gewoon dat het enthousiasme van de studenten en juryleden die het al een keertje hebben gedaan, die zitten echt, dit was zo tof. Ja. Dit was zo tof, ik wil hier echt zo, laat me nog een keer zitten. Dus dat is gewoon heel leuk. We hebben een aantal juryleden die echt heel erg enthousiast zijn om nog een keertje terug te komen. Dus ik denk dat het vooral inderdaad ook gewoon is van dat ze het zo leuk vinden om daar te komen. Ja, ik zat meer aan een business model te denken. Je kan natuurlijk zeggen van investeerders die moeten even een fee betalen. En dan mogen ze als eerste de pitches horen. En dan nog voor het grote publiek. Ja, zo kan je hem ook zien inderdaad. Maar zo zeker we hem niet inderdaad. Nee. Want ik kan me wel voorstellen, wat Marcel zegt, voor sommige ideeën, zal ook echt nog wel geld zijn om dat of daadwerkelijk te realiseren of om het echt naar een volgende fase te brengen. En hoe groot moet zo'n idee zijn? Ja, dat kan alle kanten op gaan. Kijk, een ene idee is natuurlijk, de ene onderneming heeft een heel simpel, kleinschalig idee wat gewoon heel goed werkt. En dat is gewoon heel slim doordacht.
En het andere idee, ja, daar zit bijvoorbeeld heel veel technisch achter. Van, ja, weet je wel, van dat is nu in ontwikkeling zelfs nog. En dat moeten ze dan nog helemaal gaan uitwerken. En dus daar is dan bijvoorbeeld inderdaad veel meer geld voor nodig. Maar wat ze ook leren tijdens het programma zelf, is te kijken, nou, weet je wel, van hoe zorg je nou inderdaad voor nou, weet je moet natuurlijk wel een basis hebben om uiteindelijk zo'n bedrijf op te richten. Dus je gaat in het kijken van, nou, kunnen we dan inderdaad via aandeelhouders dat doen? Dus dan gaan ze een oude aandeelhoudersvergadering doen, bijvoorbeeld. En we zijn sinds afgelopen jaar werken we ook met een crowdfunding platform. Dus ze moeten zichzelf ook echt gaan neerzetten van, nou, kijk, hey, weet je wel, dit doen we. En vooral ook, nou ja, het is ook heel belangrijk dat ze ook leren van, hey, weet je wel, van, leuk dat je krijgt niet in één keer geld natuurlijk in je handen geworpen, maar het is van, hey, weet je wel, je hebt inderdaad een doel. Weet je, wat heb je daar allemaal voor nodig? Welke middelen heb je nodig? En wat ga je daar, wat moet je daarvoor doen? Dus ze moeten het echt helemaal uitwerken, zo'n plan natuurlijk. Ja. En dat is echt nog wel, ja, ondernemen is geen spelletje, zeg maar. Het is echt wel serieus. En dat laten we ook echt wel heel erg merken. Maar vooral ook de lol, zeg maar, die je hebt met je teamgenoten. En gewoon, weet je, wij laten ze eigenlijk een echte ondernemerservaring hebben. Ja, mooi. Ik vind die inzet van zo'n crowdfunding platform vind ik ook wel interessant en slim. Want ja, dat is eigenlijk al bijna een soort marktonderzoek. Hè? Je merkt daar van, mensen haken hier wel op aan. Ja. Of, er is helemaal niemand die mij backt. En, slim. Ja, ik denk dat inderdaad doelgroeponderzoek is ook zo belangrijk. En dat merk je inderdaad wel van die companies. Die gaan dan echt inderdaad kijken van, het is ook niet inderdaad alleen maar iets wat je zelf leuk vindt. Maar ook van, hey, wat wil de buitenwereld? Ja. Even, je soort motto van, ik heb het nog niet gedaan, dus ik denk dat ik het kan. Dit is voor het eerst dat jij zo'n verkiezing bent gaan organiseren. Waar ben je tegen aangelopen? Wat was voor jou eigenlijk de grootste uitdaging daarbij? Mijn grootste uitdaging. Nou, ik heb er genoeg gehad, moet ik zeggen. maar ik denk dat is ook nog leuker inderdaad van de quotes of de slogan van jong ondernemen is learning by doing. Oh ja. Die leven we ook goed na. Of tenminste leef ik heel goed na, ook binnen het werken hier. En ik denk inderdaad met Junior Company van het jaar was het voor het eerst dat we hem volledig online hadden. Of tenminste vorig jaar hadden we het ook online, maar het hadden we alleen maar de uitreiking. Mm-hmm. Dus hadden ze van tevoren een soort van jurygesprekken. En daarin konden ze dan inderdaad in gesprek gaan met de jury en pitchen voor de jury. En nu hadden we wel zoiets van, weet je wel, dat pitchen wat je normaal gesproken op zo'n podium doet. Normaal gesproken was het bijvoorbeeld in het Beatrix Theater. Zat ze echt op een podium daar voor een overvol Beatrix Theater. En dat is gewoon super vet. Okay, maar dat kan natuurlijk nu niet. En dat is wel inderdaad, dat element, dat wilden we heel graag terugtrekken. Of terughalen. En toen was het van, laten we dan kijken of we toch ze kunnen laten pitchen. Maar ja, dan kom je toch echt wel inderdaad in een soort van, technisch. Want je moet al die jongeren moet je natuurlijk allemaal in laten loggen op Zoom. En dat is denk ik het grootste leerpunt. Dus ook eentje die ik direct inderdaad mee heb genomen als student company, is van tevoren een technische generale doorloop doen. Ja. We hadden wel een generale doorloop gedaan, maar niet met de teams ook. En dat was eentje inderdaad waarvan ik dacht, dat is zo belangrijk om dat van tevoren te doen. Die teams weten veel beter waar ze aan toe zijn. Die worden niet met je aan een lot overgelaten. Ja. Dus dat was eentje inderdaad waarvan ik dacht, heel goed. Een goede tip ook voor iedereen die luistert en ook denkt van, we gaan online iets doen, een uitreiking of een pitch. Ja, dat. Heel erg aan te raden, zeker. Ja. Maar eigenlijk inderdaad uiteindelijk dan, weet je, op de livestream, dan loopt het allemaal wel gewoon. Ja, oké. Ja. Dus, maar dat leerpunt heb je weer meegenomen naar de volgende. Zeker, ja. Goed. Ik wil straks ook nog wel even van je horen of je nog iets hebt wat helemaal fout is gegaan, waarvan je echt denkt van, dat kan ik nog wel vertellen, maar dat ging even helemaal mis. Dat is ook allemaal niet erg. Dat is ook juist weer leuk. Omdat mag ook van voor je tijd zijn, hoor. Ja, dan kun je gewoon je voorganger een beetje, een beetje zwart maken. Dat geeft helemaal niet. Hey, want Wilfred, het is er weer tijd voor, denk ik. Even tussendoor in deze podcast. De Hollandse Nieuwe. Ja. Ja, er ontstaan natuurlijk telkens weer nieuwe verkiezingen. En jij houdt dat allemaal in de gaten, hè, wat er allemaal speelt. Ja, klopt. Er kunnen ook verkiezingen zijn die voor het eerst bij ons op de radar komen. Nou, dat zal wat langer bestaan. Ja. Maar zeker. Nee, ik heb er weer eentje gevonden. Ja, vertel. Ja. Nou, hebben jullie huisdieren? Nou, nee, die van mij is een tijdje terug overleden. Twee goudvissen, telt dat? Ja, dat telt mee. Dat telt mee. Want de verkiezing die ik tegenkwam, dat is de verkiezing van de diervriendelijkste gemeente van Nederland. Ja. Staat ook gewoon. Ja. Dus dat is gewoon de gemeente met de beste hondenuitlaatveldjes. Nou, dat zou kunnen. Ja, het gaat eigenlijk de organisatie, Stichting Dierenlot, die vindt eigenlijk dat dierenwelzijn
ja, dat elke gemeente daar een goed beleid op zou moeten hebben. Mm-hmm. Het zijn zaken als het chippen van honden, katten, overlast van dieren, opvang van zwerfdieren. Ja, dat soort dingen, dat moet steeds meer en meer door de gemeente zelf worden geregeld. Die moeten daar zelf beleid op maken. Ja, wat goed. En er zijn gemeentes die dat volgens hen hartstikke goed doen. Dus dat zijn eigenlijk de pareltjes die weer als voorbeeld kunnen dienen voor de andere gemeentes. Dus vandaar dat die verkiezing er is gekomen om eigenlijk de bewustzijn te creëren bij die gemeente, maar ook te laten zien welke gemeenten het supergoed doen en daarmee andere gemeenten te inspireren om ook daarmee op een goede manier aan de slag te gaan. Ja. Dus die verkiezing heeft eigenlijk meerdere doelen. Zorgen dat niveau van het dierenwelzijn omhoog gaat bij gemeentebeleid. En juist ook om die gemeentes met elkaar in contact te brengen om van elkaar te leren en te inspireren. Ja. Beetje zoals deze podcast eigenlijk. Ja. Ja. Ja, wat een mooi idee ook. Ja, toch? Ja, zeker. Ja. En wat geeft de gemeente zichzelf dan op? Of moeten mensen dan zeggen van, mijn gemeente is de allerbeste diervriendelijkste gemeente? Ja, wat ik ervan gezien heb, kunnen die gemeentes zichzelf aanmelden. Maar ik denk als jij enthousiaste inwoner, burger bent, dat je van harte welkom bent om jouw gemeente daar aan te melden. Nou, dus als je zicht hebt op het beleid en... Wat ik vooral interessant vind aan deze verkiezing is dat het echt een aantal doelstellingen heeft waarbij het middel verkiezing echt prima past. 100% match, hè, inderdaad wat jij zegt. De best cases van Nederland weer inspireren. Maar ook natuurlijk het hele agendapunt eigenlijk agenderen, de aandacht voor vragen. Hè. Dat is natuurlijk ook waar zo'n verkiezing prima voor dient. Ja. Dus, mooi. Ja, en goed gedrag belonen. Hè, want ze zeggen ook van, nou ja, het hoeft nog allemaal niet per se perfect te zijn. Mm-hmm. Maar als je alleen al laat zien dat je grote stappen hebt gemaakt afgelopen jaar, ja, dan kan je al in aanmerking komen. Mooi. Tof. Mooi. Nou, we gaan het volgen. We gaan kijken welke gemeente gaat winnen. Toch? Ik ben heel benieuwd, ja. Hoe kan je daar met je goudvissen naartoe? Ja. Kijken wat ze voor de goudvissen doen. Nee, jij hebt zelf, jij bent hondenbezitter, Wilfred. Jij laat nog wel eens de hond uit. Honden, katten. In de gemeente Hilversum. Ja, klopt. Ben je een beetje tevreden? Denk je van, Hilversum heeft dat goed voor elkaar. Ja, je hebt er misschien niet helemaal gezicht op, maar... Nou, niet helemaal, maar ik was pas even op vakantie in Zeeland. En op zo'n vakantiepark, daar hingen dan overal lager daar wel van die zakjes. Die kon je heel makkelijk pakken. Dus, maar ik vind eigenlijk dat gewoon ook bij goed burgerschap hoort, dat je dat zelf bij hebt. Dus ik vind dat niet per se de rol van de gemeente om dat nou allemaal te faciliteren. Nee. En ik woon vlakbij de hei. Ja. Dus fantastisch uitlaatgebied. Ja. Dus dat zou ook mee kunnen wegen in de diervriendelijkste gemeente. Van wat voor omgeving is er om voor honden om lekker te rennen? Ja. Leuk. Nou, tot zover het dierennieuws. Ja. Ik ben heel benieuwd wat de volgende Hollandse nieuwe weer wordt. En we laten ons graag verrassen, Wilfried. We blijven het in de gaten houden. Ja. Nee, heel goed, heel goed. Ja, wat is er wel eens helemaal misgegaan? Heb je iets bedacht? Helemaal misgegaan? Ja, nee, ik zat inderdaad wel even een beetje te denken. En toen dacht ik, wat is er helemaal misgegaan? Maar ik denk eigenlijk inderdaad is dat... ik vind het lastig hoor om echt direct een goed... Mm-hmm. Maar ik denk dat vooral techniek... Oh ja. Dat is echt zo belangrijk. We hebben wel een aantal keer gehad inderdaad... dat dan toch even de microfoon nog even aanstond of zo, weet je wel. Dat zijn echt dingen van, als je op een livestream in één keer achtergrond gesprekken hoort. Ja, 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 ja. En dan gelukkig zijn niet echt hele heftige gesprekken. Maar dat is toch dat je denkt, straks worden er dingen gezegd. Dat wil je gewoon echt voorkomen. Ja, ja. Dus dat is echt eentje inderdaad waar ik denk, ik wil er heel goed op focussen. Dat moet gewoon, dat mag gewoon niet. Ja. Dus, en bekendmaking van de winnaars, dat proces heb je wel goed bewaakt, dat dat niet van tevoren uitlekt of dat al ergens rondgaat. Het is bij ons natuurlijk heel erg live. Ja. Dus we hebben inderdaad echt gewoon die pitches. Ja, die gebeuren daar gewoon. En daarna gaat de jury in beraad. Ja. En die komen het podium op. Dus dat maakt in dat opzicht wel heel, heel veilig. Ja. Ja. Ik heb ooit zelf in mijn studententijd, dus een tijdje terug hoor, meegedaan aan een ondernemerswedstrijd. Was van de Rabo was dat. Mm-hmm. En toen zijn we tweede geworden met ons team. En toen kregen we een prijspakket. Maar wat ik me daar voornamelijk van herinner was dat het een doos sigaren was. Ja. Dat is wel een andere tijd, denk ik, inderdaad. Andere tijd. Dat was midden jaren 90, eind jaren 90, die kant op. Dus ik vroeg me af, wat hebben jullie nu een prijzenpakket? Of gaat het voornamelijk om de eer? Kun je daar iets over vertellen? Ja, zeker. Wat we hebben eigenlijk inderdaad is dat we sowieso... We hebben meerdere awards die gewonnen kunnen worden. Dus we hebben 3 reguliere awards. Dan heb je gewoon de derde, tweede en eerste plek natuurlijk.
En die ontvangen naast de award en de titel, worden persberichten uitgestuurd, regionaal en nationaal. Dat wordt eigenlijk altijd wel goed opgepakt. Dus dat hebben we eigenlijk altijd, inderdaad, inclusief een geldbedrag, inderdaad, wat nog wordt overgemaakt naar de winnaars. En daarnaast hebben we nog per niveau nog een bedrijfsaward. Tenminste een award zeg maar vanuit bijvoorbeeld de Manpower en een Avanade hebben allebei een award. Ja, tot slot van deze podcast natuurlijk ook de vraag aan jou. Wat is de gouden tip voor iedereen die een verkiezing organiseert? De gouden tip. Yes. Ik heb er even over moeten nadenken, want ik dacht, wat is nou mijn gouden tip? Ik doe dit allemaal nog niet zo lang. Maar zoals we bij jonge ondernemer altijd zeggen, learning by doing. En wat ik echt super fijn vond en heel tof vond, is dat eigenlijk mijn deelnemers, of de deelnemers die meedoen met deze competitie, dat zijn gewoon je ambassadeurs. Dus zij zijn echt zo belangrijk in dit proces. Dus ik betrek ze ook heel erg. Ik probeer ze inderdaad vaak genoeg inderdaad te benaderen. Ik heb best wel persoonlijk contact ook wel met ze. Uiteindelijk ga ik ze ook inderdaad volgende week. Zal ik ze ook allemaal eventjes appjes gaan sturen en zo. Leuk. Zodat we echt inderdaad echt het persoonlijke contact hebben. Het is eventjes misschien wat meer. Maar het zorgt er wel echt voor dat zij ook echt enthousiasme hebben. En gewoon de meest toffe ervaring hebben. Een hele goede tip. Ja. Eigenlijk de genomineerden, de deelnemers als ambassadeur zien. En ze ook zo behandelen. Zeker. En inzetten. Goed, dat sluit aardig aan op onze visie altijd. Hè, Wilfred? Zeker, Wij zeggen dat ook altijd tegen iedereen. Ja. Wie maakt nou een verkiezing groot? Ja, dat zijn toch ook heel erg de deelnemers en de genomineerden. Ja, zeker. Wat leuk. Ja, tof. Ja, en als je stemmen wil hebben, je kan het in de krant zetten. Maar het werkt vaak veel beter als een genomineerde of iemand in de omgeving van de genomineerde oproept. Hé, wat wil je op stemmen? Daar zit gunfactor, gaat dan een rol spelen. Ja. En we hebben dat onderzocht toen we 5 jaar bestonden. Ja. En gunfactor is een van de grootste triggers, drijfveren van mensen om te gaan stemmen. Ja. Nee, absoluut. Leuk. Ja, Myrthe, ontzettend bedankt voor jouw verhaal over deze prachtige verkiezingen. Ja, superleuk dat ik hier mocht zijn. Ja, ik vond het is wel hartstikke meegevallen voor de eerste keer. Ja, toch? Heel goed. Nou, nog eventjes veel succes richting volgende week natuurlijk. Hè. Leuk, richting Climax. Ja. Ja, we gaan het volgen. We gaan kijken op het YouTube-kanaal. Ja. De live stream. Ja, superleuk. Dan hopen we je ook dan weer te zien daar. En heel veel succes. Dankjewel. Je leven is pas, je leven is pas, je leven is pas begonnen. Als je een award hebt gewonnen. Je leven is pas, je leven is pas, je leven is pas begonnen. Als je een award hebt gewonnen.